Amar Tsatsic, allereerst van harte welkom bij ADO Den Haag. Hoe is het om hier te zijn in het Karsier Stadion? Dankjewel, het voelt heel fijn. Groot stadion, groter dan ik dacht. Supporters kennen ook al dat ze heel fanatiek zijn. En dat is ook een van de redenen waarom ik hier ben gekomen. Waarom heb je vader Den Haag verder gekozen, los van de supporters? Ja, er kwamen de laatste tijd veel clubs. Alleen het FaceTime-gesprek met de algemeen directeur was wel doorslaggevend in het stadion. Was wel vet. Ik kan niet te veel over verklappen, maar de vertrouwen die hij uitsprak vooral. Wat voor type speler heeft ADO Den Haag aangetrokken? Een snelle speler met een leuke actie en die graag voor rendement zorgt. Je noemt net de supporters. Wat kunnen ze van jou verwachten? Dat ik alles ga geven om de club zoveel mogelijk te helpen. We begonnen bij VV Desk, daarna bij RKC in de opleiding gespeeld, al vroeg opgepikt door PSV. Hoe kijk je naar je carrière tot dusver? Met ups en downs. Ik heb mijn debuut gemaakt bij PSV. Dat geeft een goed gevoel natuurlijk, maar ik heb ook mindere tijden gekend. Kan je ons meenemen naar dat ene debuut? Want dat was een hele mooie. Ja, ik kreeg een belletje van de trainer, van Mark van Bommel destijds. En zei, jongen, je gaat mee. Ja, het gevoel is niet te beschrijven, maar het was niet te geloven op dat moment. Wat zijn jouw belangrijkste verwachtingen bij ADO Den Haag? Eerst dat we handhaven als team, maar stiekem hoop ik wel op meer. Je nam net een kijkje bij het stadion. Het natuurgas komt erin in de plaats van kunstgas. Hoe is dat voor jou? Ik ben wel een liefhebber van het gras, dus dat is alleen maar positief. Je kan op meerdere posities voorin uit de voeten. Wat voor aanvaller ben je precies? Ik ben een typische buitenspeler. En dat houdt in? Dat ik meer assists geef dan goals. En dat ik een teamspeler ben en snelheid is heel belangrijk aan de flanken. Ja, want snelheid is echt jouw handelsmerk, hè? Hoe komt dat? Heb je daarop getraind? Ja, mijn vader was vroeger heel snel, heb ik van hem gekregen, maar ik train er ook op. Je vader was hier net bij je ondertekening, nog meer familie was aanwezig. Hoe belangrijk zijn zij voor jou? Ja, heel belangrijk. Zonder mijn ouders was ik er niet geweest. Mijn vader die altijd met me traint, mijn moeder die me mentaal steunt, dus ik ben ze heel dankbaar. 20 juli is de eerste training van het nieuwe seizoen. Hoe ga je daar naartoe leven? Volle bak. Volle bak.